Heel lief. Hallo. Oh, ah, de vlerenvoort. Maar ik van met chibben het vlaggen, dus doe ik het extra goed. La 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 la. 1, 2, 3. Piep, piep. De drumcheck van Broekstraat. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlag. Wat is er voor? Wat zit erop? Wat is dat? Knippel. Een kroepelhintje. Knippelheen. Zo jongens, op de pen zit een kroepelhintje. Ik wil stappen. Ja, die kan wel stappen, ja. Dat is een scotchje. Oh, mijn mom maakt het kleren. Zo, daar rent er. Hoi. Regenboog. Goedemorgen, ja. Dit is het vriendenboekje van Bente. Haar zaken met juist alleen in scrum, maar met nog even foto's uitprint en dan kan er nog foto's zien en kan Bente hem weg. Was dit het kroepelhintje? Zullen we eens proberen? Hier, kijk. Pakken. Ik pak hem. Hier, kijk, voortvleren, hè? We hebben er niks. Oh, ik word op hem. Die is zo op Eeldout, toch? Ze lezen een hamer op hem. Komt er wel op die, denk ik. Mijn poot. Nee? Is het spannend? Doet niks, hè? Heel lief. Hallo. Oh, ah! De vlerenvoort. Mijn pakken. Al het zullen we mooi geworden letten. Ik heb er nou mooi zelf een watje, toch? En wat geef je jou ervan? Boekje. Ja, dus, foto's plakken in het boekje. En als er komt Famke je boadje. Kies maar een Famke boadje. En van een beetje komt zaken weer thuis. Die zou ik een boad er maar nemen zeggen. Waar wist er nog net? Hij heeft die zaken kregen. Boven. Drumstel? Ja, hè? Het is ook. Zaken hier van een tante van Jelke. Hier er een zo'n elektrisch drumstel kregen. Dat kan van een beetje misschien ook wel eens zien letten. Maar alleen dan nog een beest drumbie en een Maak krukje. je beestje? Het kroepelhintje maar mooi geworden. Anders wordt het een beetje verdrietig. Ik vind het een beetje spannend. Net leuk? Nee, dat is niks. Hier wil ik gewoon even vliegen. Zullen we eerst even de beestjes doen? En dan komt Famke hier aan. Ik is mooi mijn Famke bordje. Dat is leuk. Net leuk? Wat is net leuk? Het Famke hier komt? Is dat die vriendin? Oh, kroepelhintje net leuk. Oh, ik denk dat vis Famke net leuk. Kroepelhintje vis net leuk. Verstappen die nou? Hallo. Met de lucht. Vind je dat zo spannend met kroepelhintje naar boeten? Ja. Ja? Ja. Nou, is net bang voor te weten, dat niks. Maar mijn bom wil naar boeten, waan. Zullen we naar boeten brengen? Ja. Oké, dolle. Maak hem eerst in, dan kan ik hem weer vangen, hè? Oeh, waar is er? Is je stoel? Mijn liep vallen, of ga ik hem ook meer of zo? Oh, hier is het. Ja. Ik ga hem... Zullen we naar boeten doen? Ah, inderdaad, wat stoer van die meid. Oh, weer er een voetvlees. Oh, hier is er, zoek eruit. Lekker. Hoi Jeske. We doen de boeten, Jan. Kom hier. Hoi Jeske. Nou, Jeske heb net, hè? Zo, op een stoel. Dan maak hem op een stoel dingen, oké? Ik heb een mooi boetenbordje. Hoi Jes. Jeske, wie krijgt op het dik? Mocht net, hè? Zagen er weer op de fiets en die zei Jeske niet. En wie in de hekken net tegen blijkbaar. Ronder je mooi op een stret om. Maar zaken die ropte met een higgy blok gemaakt. Kroepelhintjes boeten. Ken die mooi boetenbordje? Nee, dat is niet meer Sjen, is al voor het vlees denk ik. Of je zit nog op een stoel, maar boven op een stoel heb ik hem gezet. Tjere, je zit nog boven op een stoel daar. Bovenop. Daar. Zie je dat? Nou ja, wij zullen de beestjes doen en dan komt aan Famke hier te bootsen. Dus, en familie het zakenboter. Dus al je boterijen thuis bij us. Ik zal direct een slachter geven en dan geven we op naar de beestjes. Zullen we eerst even foto's uitprinten van een boekje van Bente? Ja? Gaan wij op kantoor. Hubba.
Nou kom, hier, gaan we even foto's uitprinten. Nou, eens even zien. We hebben 4 foto's van Bente en Zaken. En er is plak eigenlijk voor 12 treien. Dus mag ik even zien wat het leukste is. Ik vind sowieso dit wel heel leuk. Welke vind je toen mooi? Van Zaken en Bente. Kan ik alle hier uitprinten als je aan wat. Dit is sowieso te grut van een vriendenboekje. Maar ik kan een beetje beknippen. Ja, ik print ze alle hier wel uit en dan zien we het wel. Nou, kom maar, dan komen ze hier uit. Dat is maar even zien. Kom maar, dan komen ze hier aan ze uit. Ja, shit. Zit het erop? Is het slagen? Let met mijn shin. Ja. Nemen we die mee. Ja. Dat is handig. Ja. Tada. Kleren. Oh, dat kleurt. Maar we zijn niet echt gelapd. Want dat was een beetje aanvries. Ik weet niet hoe het gaat. Van ben je zo met shim en hij ben je rek, hé. Je shim ben met de zoutstruis aan. Dus ze zeiden, hey hoi. Hey hoi. Oh, dit is al met chibben. Dit is al met chibben. Hi. Heidi is bij jou zitten. Hij is bij Jan Sietse. Oh. Wie ben je, hè? Hoi Ries, hij staan. Hallo. Hoi Ries. Wat? Wat je hem dan? We zoen de beesten en dan om koffie natuurlijk, hè? Maar dat betekent wel wat koffie, hè, man. Hallo. Ja, dan mag de camera net verder onder doen, hè? Nee? Nee, dat kan echt niet. Oh. Zullen we dat niet kennen? Dat mij nooit van jou, ik heb niet net zo volle schillen. Nee, het mis mij toch, Ries? Nee, hè? Is dan niet het mis mij? Hartstikke mooi. Had met mooie klompjes aan hier. Nee. Maar ik van met chibben het vlaggen, dat doe ik het extra goed. La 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 la. Maar ze zeiden, zak koffie? Koffie? Ja, lekker. Nou, ontzak. Doei. Doei. Al je warme rietje. En al je druk aan de heren. Team. Nou, goeie. Goedemorgen. Je gebeurt wel wat op het team. Allemachtig. Wat zul je hem? We zoen om koffie. Hoe laat is het? Nou, kijk al wel. Het is, om precies te weten. Zie je nog niet aan? Ja, doen we dat eerst. Ja. Ja, goed, paken het Neem mij. je Beppe, je het maar in. Jit maar in, paken, komt erom. Wat hast je ervan, Hilda? Ja, hoor. Hast je weer een stintje van? Ja. Hilda die neemt elke dag wel stintjes mee, hè? Ja. Ja, paken had je stintjes uit, man. Neem alles kindje. Al je stintjes lezen hier, hè? Hilda vast naar Beppe? Dat met de beestjes. Neem ze de envelop mee? Ja. Ik kan toen wel een Beppe even chillen. Toch ook een mooie foto's alweer print hebben. Maar is deze koud? Is die koud? Valt dat toch? Lees toen de foto's weer een Beppe met de beestjes even. Apparaat? Nou, dus hier. Ach, en hier. Van Mem natuurlijk. Altijd al je hier hoor al. Zo, goed. Dat van mij. Ja. Nou, let maar eens even zien. Komt er hoe is dit? Oh. Ik grut even lap. We hebben hier een vriendenboekje van Bente. Er moesten er wat foto's bij. En weer een stier natuurlijk. Oh, prachtig. Ja, Prachtig. Beppe heel blij met mij. Gaan we eens naar je, hè? Dat zei ik al elke dag weer. Hè? Lekker. Maar weet nog kiezen. Ik zei ze volle plak hebben we waarschijnlijk net. Ik kon net kiezen. Welke vind je het mooist? Ik heb 2 denk ik, ma'am. Hier boven en hier En wij onder. maken dat op doen? In het vriendenboekje van Bente. Oh, ja wist. Ja. Net steken, meidje. Hè? Mooi print. Ik zal even de beestje doen. Kom ik zo bij hem koffie drinken. De man komt direct al, moesten we zeggen, hè? Al je man. En daar weer Famke. Wist je jullie aan het trouwen, hé? Is het een beetje zwieren wordt wel? Ja. Maar net in de slee erin. Oeh. Wees je moe. Dus wurg. Zullen wij zitten? Oh, even zitten, ja. Even uitrusten. Hé, zweet op gebit, man. Even uitrusten. Hoi. Ja, kunnen we weer? Ja. Ja, we gaan weer. Op naar tante haar hoes. Ik ben wel een beetje blij. Ik ben een beetje tegen Bibi. Ja, dat is wel gezellig, toch? Ja. Ja. Ik ken wel een keer. Mem had een bloedkoffer. Wil je hem dan op visite komen? Oh, die mem had een broertje of een zusje in de buik en dan mag je op visite komen. Ja. Als de baby er is, dan komt tante heel vaak op visite. Want ik vind baby's zo leuk, hè? Doe ik? Ja. Ja. Ik haaien, ja. En flesje aan? Ja. Ja. Je wou wel meer helpen. Dan kan Ilda die wel helpen. En dan die broertje of die zusje de flesje aan. Dan ben je de zus van een baby. Dan ben je de grote zussen van de baby. Zij is het maar correct. Ik wil eigenlijk wel lekker eten. Ik wil een beetje water. Oh,
Nou, maar we gaan in omruilen. Maar toen zitten en Hilda erin. Gaan we dat doen? Hilda nou even stappen? Zo, gaan we omruilen. Is die in tas stillen? Rustig. Dan doe die hier maar in. Kun je wel bij? Zo. Hé, Jan. Past net. Oh. Zo. Zo goed? Ja. Nou, kom. Gaan we naar huis. Guus, ga naar huis, want de koeien staan op springen. Spring, spring, spring. Nou, net lightje, hè? Hey. Hoe is mijn lipstift? Ja, mijn nek. Wat geef je meidje, Famke? Ook al je mooi figuurtjes. Is maar die even in de tas gaan? Is die aangeschoren? We gaan eerst maar met de klaar. Hold je eraan op. Ja, blauw. En dit is een beetje blauw en dit is een geel. Famke heeft een geel. Je hebt wel al die lekkere taartjes en ijskoos, meidje. Hey. Ik maak een ijskoos. Oh, lekker. Mijn mooie Tja, ik stuur wel lekker ijsje op, meidje. Oh, die vind ik wel mooi, Famke. ijsje, meisje. Ja? Een mooie figuurtjes ijsje. Oh, dankjewel. Die meid mag het ook niet. Oh, sorry. Mam, nog even wat meid. Oh, er mag nog even een meidje natuurlijk. Nou, dan zal ik eens even de foto's uitknippen. Hier kunnen we de foto's en daar. Wat kennen, maar wij moeten kiezen. Nou, dat is wel leuk wat het zaak al invult. Ik zit in groep 4, taal en rekenen. Thuis speel ik het liefst met voetbal. Hobby's voetballen. Sport vind ik het leukst voetbal. Patat en pizza. Voor mijn verjaardag vraag ik een PlayStation 5. Denk je niet. Mijn lievelingsdier is een cheetah en tijger. Dit wil ik laten worden. Profvoetballer bij Paris Saint-Germain of Ajax. Jelle. Heb je maken deze gehad? Welke? Nou, die had Famke. Heb je net nog zoiets? Sure, pak je deze. Zet er gotjes in. Pak je de rups. Het leukste speltje vind ik Doolhof. Leukste op YouTube vind ik Chitsvlog. Timo Miedema en Enzo Knol. Ik sta erbij, jongens. Mijn mooiste boek is Het Leven van een Labbekak. Het leukste liedje vind ik 90 minuten lang. Ik word heel boos als ik niet gamen mag. Oh. Ik word heel blij als ik Bente zie. Als ik 24 uur de baas was, zou ik alleen maar gamen. Dit vind ik het leukste aan jou. De leerste, de mooiste, de beste turnster. Oh, zo schattig. En dan moest er hier kiezen. Wat kies jij? Een rokje of een broek? Nou, er van broek. Goud of zilver? Had zaken van goud kozen. Naar de zee of naar het bos? Had zaken van de zee kozen. Vroeg opstaan of lang uitslapen? Helaas, vroeg opstaan. Zingen of dansen? Had er van zingen kozen. Tekenen? Had er uitgezocht voor knutselen. Paardenstaart of knot? Nou, je zei toch knot, want ik had vroeger ooit eens een knot, jongen. Dat klopt. Mijn redbad hier er lang, hier een knoet zien. Pizza of patat? Vond er heel lastig, maar je had toch van patat kozen. Koekjes of snoepjes? Nou, dat zijn snoepjes. En een pop of een knuffel? Een knuffel. En dan zit ik dus nog even naar foto's knippen en plakken. Ik denk dat misschien kijk ik ze al even op kwijt. Maar anders knip ik ze wat lichter. Zo zie ik ze er al eerder op krijgen. Alsjeblieft. Oh, wat lekker. Dankjewel. Wat doe je? Wat dat? Als je zaak had je een vriendenboekje. De zoete zusjes. En dit vriendenboekje is van Bente. En dan mocht zaak ook eens krauwen. Hier met wat leuke foto's erbij. Een pannenkoek en een ijskroon. Nou, wat een feest, man. Dankjewel, liefie. Wat was toen maken? Oeh, rups. Ging die ook op eten? Lekker. En dat vies. Oh, is de rups vies? Nou, maar zo'n shit. Ze passen de rollen hierop. Ja, tada. Nou, perfect. Hier is ze. Is toch wel heel leuk. Echt een kroeperke. Hier ben je in de bioscoop. Hier wie maar die jitje, maar de cadeautjes. En hier op Valentijns Day in de trein. Zo je daar. Doe maar plakken. Goed zo, ja. Ja. En hoe gaat het je? Gaat het nog goed? Ja. Mooi. En een mooi geel broodje met witte in. Oh ja, een geel broodje met wiet erin. Lekker wel een broodje hamburger, hé. Nou, en dan zal ik zien dat ik hier wat orde krijg. Want het is hier weer een beetje een chaos worden. Hier alles lijkt op stapels en op bulten en deren.
Even een beetje oproemen, ja. Zullen we hoeveel er komt maar die 12 liter erbij. Maar even weer een beetje netjes, want het is chaos. Dit is even een beetje oproemen. Zit er lekker in. En die ook met een frappegeert. Hallo, hoe gaat het je? Deze? Die is mooi. Ik dat er bijna wijn, hè? Hoe gaat het je, Wiefke? Oh, wat mooi, Hilda. Wauw. Maak ik knippen? Was het even knippen? Ja, dat mij wel. Zal ik even een keer voor je pakken. Goed zo, Hilda. Tik op vingers, hè? Met de vingers eraan knippen. En Famke is mooi met het keukentje. Nou, dan ga ik weer verder. Ik ben in de boaterskamer. Als erop hier maar, ja? Zeker even. De echte kroon, ja. Die is mooi. En die meisje wel even op, hè? Van Redbad hebben we die broek. Een echte koninginnenkroon. Als je nog een kroon heeft. Ach, een echte kroon. Ja, Daar komt die van. kijk van Redbad. Oh, daar 2 kronen op. Wow. Dan ben ik een echte koningin. Oh jongens, al je boom. 1, 2, 3. Ja hoor. Voor waar ben die boom alweer? Van zaken. Oh, zaken hè? Kun ik echt mijn bladje voor? Oh, ik schrijf Hilde op, Hilde eruit. Kom maar hoor. Wat een spul. Wat een spul. Lukt het vaak? Mag ik helpen? Ja. Oh, hast de popper wat gek tussen. Heeft jouw. Jouw boom. Niemand volgens je nog niet. Al je boom verzaken. Ik ga dat voor. Nee, maar is zelf. Dat is echt leuk. Dan is dit. 2 kroontjes. Shit, je bent krijgt klop. Zo. Zo, wat is dit? Oh, dat is een snoepje. Maar ik denk dat hij al een beetje hut is. Die is light als scotch. Die kraan wij weten nou. We hebben nou keer. We hebben nou keer. Wat is dit? Dat is een ballon. Wauw, wat is mooi. Chill, is een koningin. Ik ben dan een prinses. Dan ben je de prinses. Goeie deal. Een prinses en een koningin. Deze moes. Een moetske. Echt? Ja, is een moets. Echt? Ja, echt. Is die echt? Ja, die is echt, schat. Een echte moets. Ja? Ja. Van de week met dingetjes van mij. Wat zijn ze, schat? Dingetjes van mij. Je met waters goed delen. Van je bijen. Zo. Ligt het onder heel os. Volgende. Nou, een vuilniszak vol met troep. Dit nog even in de waterskast een plakje ziekje. Kom weer hier nog een plakje worden. Hier mooi bovenin. Zo. Alles weer een plakje, jongens. Allemachtig, wat een prutte zooi hij dan, joh. Maar eerst een keer voort. Zo, al je troep van me. Smieten we dat voort. Zo. Hoppatee. En mama is even sjen. Alles weer mooi netjes hier. Kunnen we weer wat fine, hè? Tada! Zullen we een stukje bal eten, vooral je? Tante maakt een ballenklik. Doen we zo eten. Even sjen. Waar hier pindakaas besteld? Doe. Famke een stukje ballen met pindakaas en waar hier appelsjer besteld? Hilda Mare. Alsjeblieft. Laat me nog wat drinken voor je. Nou, wat een feest. Zal maar Famke op visite. Alsjeblieft. Dank u wel. Alsjeblieft. En wat zei ze ervan? Dank je. Nee, lekker eten toch? Dan ging je lekker. Lekker eten, vriendjes. Lekbouwen? Ja, dan zal ik even van zelf smaren. Lekker eten, toppers. Waar is ze nou? Oh, ja, verstopt. Nou maar eens toe. Nou maar Hilda tellen. Kom in naar huis. Hilda, ga je nou tellen. Zo, eentje sticht. Dat eentje sticht, zo. Doe weg, eentje sticht. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wie komen? Meidjes een galoertje. Ah ja! Oh, fles. Oh. Dus zie je zo. Wat doe je nou? Wat nou? Nou ga ik even een stapje, maar die tellen.
Oké. Maar je moet hier tellen, hier. Famke, kom maar. Hier tellen. Oké. Kun je wat het zien tellen? Dan ik me verstapje. Piep, piep. Piep, piep. Piep, piep. Joe, piep, piep. Piep, piep. Piepele, piep, piep. Koek, koek. Hallo. Hey, hallo. Famke. Oeh. Ik ben in de kast. Ik ging me in de kast verstoppen. Lekker springen op het bed. Wil je helemaal lekker springen op het bed? Hé, hey, Hilda, je mag even 4 minuutjes springen en dan ga je aan echt op bedje, oké? Maar nog even een bladje, ja? Dan gaat Hilda aan een kussen en dan gaat Famke even in de chill. Maar je mag nog wel correct even jumpen, ja? Oké. Oké. Wow. Lekker sliepen, liefjes. Ja. Zal ik de zakken meenemen? Maar ik denk dat ik meenemen van. We hebben die zakjes. Oh, we hebben ze aan kwijt. Ian, hast nog Ian? Zie ik je hem op? Ja, hebben ze. Nou, lekker sliepen, liefjes. Oh, wat een heerlijk Zie bed. je? Ben je hem ziek? Oh nee. Hoe maakt het nou? Maak een vestcafé, jongen. Ik ga een beetje pinakeren. Een beetje pinakeel. En waar is de last van? Ik pinakeel. Zeker vestcafé, jongen? Ja, Dat jongen ook altijd echt veel. De jongen. Liet ze mosk, liet ze gabbelen. Alles ging aan die voorbij. Liet ze mosk, liet ze gabbelen. Dreef maar lekker wij bij mij. En dat doet men altijd zo, hè? Liet ze, leven mosk, leven mosk. Lekker sliepen, liefies. En vanmiddag. Grapketa. Nee, het is niet echt, schat. Doe me een mooi bordje. Men houdt die azen op. Ja? Hang het met de was nog even op. Ik ga nog een mandje was ik het even ophangen weer, maat. Echt leuk. Hartje, oh, ze nog steeds zie ik, Jacco. Is Famke nog steeds zie ik? Wat nou? Tegenwoordig? Oh nee. Let me rustig, hoe gaat mijn tjentje? Hè? Nou, ik nog krijg de zakken uit. Dus zei ik, goeiemorgen Famke. Hallo. Maar moet die flesklim uit, wil dat? Wat doen we? Multitasken, hè? Memwijs is multitasken, jongens. Malke, sleep ze. Oh, ja, ze weer mooi banden maken. Nou, helemaal niks, maar ik boaten worden, no? Ballonsjes zie ik nog voelen, is een mooi met boatje. Famke op die graaien, ja. Oh, goed zo. Ja, Ilde is al een beetje grut, hè? Ilde denkt van de kink zelf op. Kist letter bij die eigen broer of zusje kist het worden aan, hè? Ja. En wat hiest hier al je lekkers maken, hè? Taart en koffie? Ja. Wat een feest, waar je er je? Dan gaat dit zitten. En dan gaat dit van Ilda. Het is voor Ilda. Nou, best nou. Ja, zeg nog koffie en gebak. Dat is leef. Ik ben goed jaren. Hoe oud bist je bent, Famke? Jou is 60. Jou is 60? Wow, dat is wel al heel oud. Ja, Wow. dat ben ik geworden. Jou is 60, zei ze. Ik is een gebakje met koffie. Eet maar lekker op. Lekker pakken? Ja. Lekker heel lang? Ja. Ik ga lekker hier bij de biet. En de lieve fietsje gaat chocola. Happy birthday. Happy birthday. Nou, wat een Het feest. slagen. Het slag. We hebben echt slagen. Slagremmen? Ja. Oh, doe slagremmen erop. Ja. Lekker, lekker. Als je van het licht leven. Oh, en waar is Ilda haar bedje, Famke? Wist u dat ik? Ik hier mal iepen die. Oh, nou zie je niks. Huh? Indrukken en drukken. Ja. Tante hier het bedje al iepen nemen, kunnen we haar zijn lezen. Zie dat? Dit is een mooi vlinder. Doe je ik zo vlinderke, toch? Doe je Ja. hetzelfde, toch?
Dit is van Hilda, ja, maar dan Hilda. Dat is deze kroppen Hilda met een vlinder. Ho, ho. Pinguïntje. Ja. Ja, hoor. Dat wordt. Zo. Dat wordt. Zullen die andere En die doet er niet meer eens op. Zo, die hebben we wel hoor. En dan zeggen ze wel. Ja, Nee, ik zei ze wel genoeg, maar zien hoeveel knuffels het had. Ze is meer dan genoeg. Zie maar eens tussen nog wel even nog een Hilda, ja. Ja, die dan maar een Hilda, kniets. En dan zeggen ze wel. Lekker koesen, Hilda. lekker. En vanmiddag. Doei doei. Vaker. Zaken komt vanmiddag weer thuis. Drukken. Ja. Lekker koesen en vanmiddag. Een pa. Appel, mandarijn, Kom. banaan, Een bij. perziken, Een paprika. Of zie. Ik ben zo jacht op. hierbij, Hier bij alle dagen open. bij. Else dij, 2 stikken fruit. Daar bleef ik topfit. Bij. Wow! Applaus! Ze wie is even boven. Wat zaken er voor moois had hij. Op zijn oude slipje. Hoewel. Dit is zijn meeslip. Hier is ik nooit zien, denk ik. Zaken hier naar dekbed kregen. Maar een voetbal erop heen. En een voetbalmatje. En voetballampjes. Zo op die kamer. Maar zien wat is dit? Kijk eens muziek, meidje. Zo? Ja, dan is dit een bank. Ja, dat is een bank. Kijk eens je muziek, meidje. Tante, ze maar eens even aanzetten. Slim, kom. Best een drumchick. Ik vind dat net zo goed. Dat vind ik wel. Dat is toch een supergoed. Dat is Lotte. Oesie. Helemaal niks. Nou, elk tromke had een oorgelood. Die had weer een oorgelood. Alle had een oorgelood. Ja, is dat? Nou, kom maar bij zitten. Even op een bank, man. Die zit dichterbij, hè? Dan get Wie mij maar netjes. meid. Oh, met ik muziek, meidje. Oh. Dat is even share was nog gisteren. Oeh, tante Tiff kon vroeger wel drummen. Maar ik mis de bassdrum. Ik kan er maar nog een bassdrummer bij haar. Applaus. Woehoe! Nou, en dit kind dus ook met een koptelefoon op. We gaan nou de boxer hoor. Die zit nou net heel goed. Maar dit kind dus ook mijn koptelefoon. Dus wel lekker. Want anders maakt het wel heel veel lawaai. Ik zie een beetje beeld tegen die stoel. De drumcheck van Broekstraat. Hoe was het? Ja, dat is hartstikke goed, meid. Samen had het. Zo stoet dat. Die is mooi, hè? Ja. Dus je denkt heel zacht. Die is nog volle lood. Dat wel net. Cool, hè? Echt druk dan, man. Nieuw. Feest. Poem, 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 poem. Yeah. Applaus voor hem. Nou jongens, de bandbordje lekker boeten. Ik doe nog even een bakje koffie. Ik zou zeggen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw duimpje omheen en via net de chill te downloaden van die tablet als telefoon. Want night vlog. Hey hoi!